Code oranje en een thuiswerkadvies vanwege de storm. En dat het hard waaide vandaag, dat was te merken. Oh. Kijk daar! Even naar een... We waaien bijna weg! Maar wat waren de gevolgen van storm Ciarán in Zeeland? En verder in deze Zeeland nu vandaag? NK tegenwindfietsen afgelast vanwege de wind. En erkenning voor Zeeuwse in long-covid-onderzoek. Goedenavond. Sinds vanmorgen windkracht 9 is gemeten in Vlissingen, is de tweede herfststorm van dit jaar een feit. Storm Ciarán raast vandaag over Zeeland, met veel overlast en vooralsnog alleen materiële schade als gevolg. Her en der in de provincie vielen takken op de grond of bezweken bomen onder de harde wind. De veiligheidsregio had het niet drukker dan normaal op een stormdag. Wel waren er voorzorgsmaatregelen genomen, zodat de meldkamer meer schademeldingen kon verwerken dan op andere dagen. Vanwege de veiligheid is het scheepvaartverkeer op de Westerschelde sinds vanmorgen vroeg gestremd. Waardoor ook de Westerschelde-ferry niet mocht varen. Hoewel ze hoopten vanmorgen nog wel enkele afvaarten te kunnen doen. Maar dat werd verboden. En toen hebben we meteen de bus laten rijden. Ja, dan heb je wel wat vertragen, maar dan kun je in ieder geval aan de overkant komen. Maar vanwege de wind was het aan het begin van de middag onverantwoord om de vervangende bussen nog te laten rijden. En stopte dus ook het vervangend vervoer. Het Zeeuwse treinverkeer was losgekoppeld van de rest van het land, waardoor alle reizigers over moesten stappen in Roosendaal. En dat het hard waaide, merkte ook onze verslaggever. Kijk daar! Even naar een... We waaien bijna weg! Ik ga proberen even bij die man te komen. Meneer, komt u eens bij mij? Maar er waren ook mensen die niet konden wachten op deze dag. Wij gaan zo meteen kitesurfen. Kitesurfen? Ja. Lekker met dit wind. Behoorlijk, hè? Maar is dat dan niet nu veel te gevaarlijk om te doen? Ja, het is wel gevaarlijk nu, ja, dat klopt. Ik heb mijn pak alvast aangetrokken. Dat is de eerste zaak op het water. Ik kon eigenlijk niet meer wachten, vandaar dat ik hem al aan heb. En er waren nog meer mensen die zich hadden verheugd op deze dag. En dat waren de deelnemers aan het NK tegenwindfietsen. En het klinkt misschien als een grap, maar het was toch echt zo. Het evenement ging niet door vanwege te veel wind. Ik heb een trieste mededeling, maar het NK Tegenwind, 8e editie, is bij deze afgelast. Wij mogen helaas niet starten, de wind neemt alleen maar toe. Jongens, het is gewoon niet veilig genoeg voor de deelnemers om nu te starten. Een beetje wind zijn we wel gewend in Zeeland, maar vandaag was het echt een extreme. Te extreem om het NK tegenwindfietsen door te laten gaan. Een kwartier voor tijd werd het definitief afgelast en werden er honderden bikkels teleurgesteld naar huis gestuurd. Ja, klopt. Ik stond helemaal klaar om te gaan fietsen, maar toen werd bekendgemaakt dat het werd afgelast. Maar ja, als je er dan toch bent, dan maar even een stukje hardlopen. Oké, go! Ja, je moet toch wat, hè, met zo'n... je bent hier niet voor niks heen gereden. Ja, ik heb gelukkig gewoon een keer mee mogen doen. Dus dat scheelt, maar het is toch jammer, hè? Ja, we krieën wel sturren, maar het gaat toch niet door, is heel moeilijk. Wat mij betreft gaan we vanaf morgen gewoon weer uit zitten kijken naar een volgende dag met veel wind. En als dat binnen 2 weken is, binnen 2 maanden of binnen 2,5 maand, dan zijn we er gewoon weer bij. Ja, en meer over het NK tegenwindfietsen en storm Ciarán vindt u op onze site en in de app. En een plek waar het door de wind juist minder overlast was de Vlakentunnel vandaag. De tunnel is tot maandag dicht vanwege werkzaamheden met veel vertraging voor het wegverkeer als gevolg. Maar door de wind en code oranje waren de files op de omleidingsroutes stukken korter dan gisteren. Vandaag liet Rijkswaterstaat zien waar ze zoal mee bezig zijn en waarom ze daar 5 aaneengesloten dagen en nachten voor nodig hebben. Wat je ook niet moet vergeten is dat elke keer dat de tunnel open gaat, zit er een testprotocol aan vast. De tunnel die gaat alleen open als hij veilig is. En dat testprotocol dat duurt ook een aantal uren, waardoor de werkbare uren effectief heel erg kort zijn. Tijdens het onderhoud worden de systemen vervangen, want dat is hoog nodig. De systemen die hier dan in hangen zijn 15 of 20 jaar oud. En vergelijken met een telefoon van zulke leeftijd, dan kun je ook geen onderdelen meer krijgen. En ook de providers die servicen die onderdelen aan het systeem niet meer. Dus daarom, en dat is hier ook het geval, en daarom moeten ze vervangen worden 1 keer in de zoveel tijd. De werkzaamheden verlopen vooralsnog volgens planning. De tunnel gaat maandagmorgen vroeg weer open voor al het verkeer.
Een 20-jarige Terneuzenaar is door de rechtbank in Middelburg veroordeeld tot een jaar cel voor het veroorzaken van een dodelijk ongeluk in januari vorig jaar. De man kroop na 8 à 9 glazen bier achter het stuur en vloog met 145 km per uur uit de bocht en kwam tegen een boom tot stilstand. Bij het ongeluk kwam de 21-jarige bijrijder, ook uit Terneuzen, om het leven. In Moestuinen en andere plekken in de gemeente Reimerswaal zijn PFAS-waarden aangetroffen die boven de risicogrens liggen die door de GGD en het RIVM worden gehanteerd. Dat blijkt uit documenten die een aantal bewoners hebben ontvangen. De gemeente heeft op 9 plekken de grond getest, omdat in de Zeedijk verhoogde waarden van de chemicaliën waren aangetroffen. Op alle plekken werd in ieder geval 1 keer de risicowaarde overschreden. In Kruiningen was dat bij 1 meting zelfs bijna 10 keer de risicowaarde. Vanavond worden de bewoners bijgepraat in het dorpshuis in Kruiningen. Zeeuwen zijn volgend jaar 6% meer kwijt aan waterschapsbelasting. En daar blijft het niet bij. De jaren daarna stijgen de tarieven ook telkens met 6 tot 8%. Voornaamste oorzaak? Inflatie en dure dijkverzwaringen. Het waterschap Scheldestromen vindt dat de rest van Nederland meer moet bijdragen aan de Zeeuwse dijken. Die beschermen namelijk het hele land en dus moeten de kosten niet alleen voor de Zeeuwen zijn. Volgend jaar komt er een evaluatie en dan gaan we heel goed met elkaar kijken van hoe we met elkaar goede spelregels afspreken. Dat het ook betaalbaar blijft voor de burger. Dat de Zeeuwen er niet in een eentje voor opdraaien. Ja, daar moeten we wel op gesteld staan. En niets doen is geen optie. Hè? In Zeeland moeten wij gewoon de zaken gewoon goed uitvoeren. En daar rekenen de mensen ook op ons dat we dat doen. En daar zijn we dus ook al volop aan de slag. Een bepaald soort antidepressiemiddel dat kan helpen long-covid-klachten te verminderen. De 70-jarige voormalig neuropsychiater Carla Rus, die opgroeide in Zeeland, deed er onderzoek naar. En de resultaten zijn veelbelovend. Een artikel dat ze erover schreef is vandaag gepubliceerd in een vooraanstaand wetenschappelijk vakblad. 3 jaar lang al helpt de 70-jarige Carla Rus long-covid-patiënten. Ze ontdekte dat een SSRI, een bepaald soort antidepressivum, een groot deel van de patiënten kan helpen bij klachten als vermoeidheid en concentratieproblemen. We bleven die goede resultaten hebben. En toen dachten we bij onszelf, daar moet toch iets mee gebeuren, er moet een artikel over verschijnen. Dus ik heb aangeklopt bij meer universiteiten en er was eigenlijk op dat moment geen animo voor. Toch besluit ze het er niet bij te laten zitten. Met verschillende slimme koppen uit haar omgeving, zoals haar man en zoon, financierde ze een eigen onderzoek. En de resultaten zijn veelbelovend. Het is niet dé oplossing hoor, het is een oplossing voor 2/3 van de mensen die daardoor een stuk beter worden. Maar een derde dus niet. 20% nog matig, maar 10% helemaal niet. Dus dan is het een teleurstelling. De publicatie van de resultaten in het wetenschappelijke vakblad is een kers op de taart voor Rus. Dat hadden we eigenlijk niet verwacht. Dus dat is natuurlijk wel een verrassing. Het mooie is dat langzamerhand kreeg het toch wat meer bekendheid. Dus nu is er ook iemand die gaat in het Amsterdam UMC, die gaat daar een dubbelblind onderzoek naar doen. Dat is haar idee, geïnspireerd door mijn onderzoek. En ik praat erover verder met verslaggever Esme Berg. Ja, Esme, wat betekent het nou eigenlijk voor de Zeeuwen, die tienduizenden Zeeuwen die long-covid hebben? Ja, dat er mogelijk een middel in ieder geval is waarvan ze deels of soms wel eens volledig van hun klachten af kunnen komen. Hè, zoals vermoeidheid en overprikkeling. Rus heeft bijvoorbeeld in haar onderzoek gezien dat er mensen zijn die bedlegerig waren, maar daarna na het gebruik van het medicijn 3 tot 4 uur uit bed konden komen. Ze benadrukt wel, er zijn sterke bijwerkingen, zeker in het begin. En die zorgen er eigenlijk voor dat in het begin je klachten heel erg verergeren om vervolgens af te zwakken en in een heel enkel geval helemaal te verdwijnen. Ja, hoe kwam ze nou eigenlijk op het idee om dit te gaan testen? Nou, ze hielp al mensen met het chronisch vermoeidheidssyndroom en zag dat de klachten van mensen met long-covid eigenlijk een beetje overlappen met de mensen met chronisch vermoeidheidssyndroom. En op die mensen had ze al eens een SSRI, dat antidepressivum, getest. En daar werkte het al redelijk goed bij. En tot haar grote verrassing werkte het eigenlijk nog beter bij long-covid-patiënten. Dan heeft ze ook nog een persoonlijke motivatie. Ze is zelf ziek en heeft jarenlang zelf ook op bed gelegen en zich onbegrepen gevoeld. In 1998 bleek ik een tumor in de ruggenmerg van mijn nek te hebben. Dat was een hele grote operatie, want mijn nek moest uit elkaar qua botten en zo. En daarna heb ik posttraumatische dystrofie ontwikkeld door mijn hele lichaam. Ik heb op heel plekken veel pijn. Maar er is dus een fase geweest dat ik in het ziekenhuis heb gelegen 5 weken lang. Dat ik werd behandeld alsof ik geen ziekte had. Ik werd vooral geïnspireerd door het feit dat als mij als arts iets overkomt en al die andere mensen met ziekte van Lyme, met chronisch vermoeidheidssyndroom, met koorts, noem ze maar op, worden onvoldoende of niet serieus genomen. Ik moet extra voor ze opkomen, want
is min of meer mijn morele plicht. Ja, Esme, tot slot, er zijn natuurlijk meerdere behandelingen voor die mensen met long-covid kunnen helpen. Bijvoorbeeld die hyperbare zuurstoftank, die ook wel voor duikers wordt gebruikt. Kost €8.000. Hoeveel kost deze behandeling? Ja, je kunt een antidepressivum aanvragen bij je huisarts of je revalidatiearts. En in de meeste gevallen wordt dat gewoon vergoed door je zorgverzekeraar. Dus dan hoeft het je niks te kosten. Maar goed, dan weet je nog steeds niet, net zoals bij die zuurstoftank, voordat je eraan begint, of het ook echt daadwerkelijk voor jou helpt. En of je dus bij die groep, die 2/3 hoort. Esme, dankjewel. Ja, dat het qua wind en regen goed losging vandaag, dat heb je zelf ongetwijfeld ook wel gezien eerder in deze uitzending. Of ook gevoeld of gemerkt. Dat alles trouwens bij maximaal 12 graden. Morgen nog wel winderig, wel minder dan vandaag gelukkig, met een beetje zon en een paar buien. De dagen erna ook regenachtig, maar ook gelukkig een beetje zon. En tot zover deze Zeeland Nu van vandaag. Waai niet weg, een fijne avond. Graag tot morgen.